ben Trace Janssens en ik ben adviseur voor duurzame ontwikkeling. Ik help bedrijven en maatschappelijke organisaties om duurzamer te opereren. En je bent ook veganist? En ik ben veganist. Ik probeer zelf ook zo duurzaam mogelijk te leven. Ja. En je hebt iets met dieren? En ik heb heel veel met dieren. Ik ben een enorm dierenliefhebber, dierenvriend. En dat is ook de reden waarom ik eerst vegetariër en later veganist geworden ben. Of de hoofdreden moet ik zeggen. En milieu is voor mij dan de reden die erbij kwam. De tweede reden om dat te doen. Wat is eigenlijk het verband tussen vleesconsumptie en klimaatverandering? Want dat is nog niet voor iedereen duidelijk. Het verband is dat de vleesindustrie een enorme impact heeft op het milieu om verschillende redenen. Dat is de directe uitstoot van gassen door de dieren zelf. Het is de enorme productie aan mest. De sojateelt voor veevoer, wat leidt tot bomenkap in Zuid-Amerika. De monocultuur van de soja daar, waardoor in feite niks anders meer daar kan leven op die plantages dan alleen maar die genetisch gemanipuleerde soja. En dat alles bij elkaar heeft een impact op het milieu die groter is dan de andere milieubelastende factoren, zoals de uitstoot van industrie en de uitstoot van het verkeer. Dus ja, milieubelasting, maar ook op het gebied van klimaatverandering is dus de vleesindustrie een hele grote factor. Ja, want de klimaatverandering wordt veroorzaakt door de milieuvervuiling die door menselijk handelen wordt veroorzaakt. Dat is in ieder geval op dit moment de belangrijkste factor. Want in de geschiedenis gezien zijn er altijd wel klimaatveranderingen geweest, maar die gingen heel geleidelijk. En het tempo waarin nu dus de klimaatverandering aan de orde is het echt een bedreiging, omdat het enorm versneld is door de milieuvervuilende industrie, dus door menselijk handelen. Ja, en bij de vleesindustrie gaat het dan voornamelijk om CO2 en methaan waarschijnlijk? Ja, het gaat in de directe zin om de methaangassen die dus door de dieren zelf wordt uitgestoten. En daarnaast gaat het om de hele keten van die industrie. Dus voedsel wat aan de andere kant van de wereld wordt verbouwd op een niet duurzame manier, niet biologisch. Dan het vervoer over de hele oceaan van Amerika naar Europa. Dus ook dat levert een heleboel CO2-uitstoot op. En het totale plaatje levert een enorme vervuiling op. Ja. En wat betekent het voor de wereldvoedselvoorziening? Vlees heeft is enorm van belang, of moet ik het zeggen, heeft een enorme invloed op de voedselvoorziening. In die zin dat om vlees te produceren, om 1 kilo vlees te produceren, heb je 7 tot 10 kilogram plantaardig voedsel nodig. Dat is het voedsel wat gevoederd wordt aan de dieren die voor vleesconsumptie worden gefokt. Dus met andere woorden, als je geen vlees eet, dan heb je in feite 7 tot 10 keer zoveel voedsel beschikbaar wat mensen zou kunnen voeden, wat mensenmonden zou kunnen voeden. En dat betekent dus dat het voedsel wat voor de dieren gekweekt wordt een enorme beslag legt op het landbouwareaal, dus de beschikbare landbouwgrond. Die je dus allemaal zou kunnen gebruiken om op een gezonde manier voedsel voor mensen te produceren. En dat zou betekenen dat er voor de hele wereld voldoende voedsel is. En dan zouden er ook geen bossen gekapt worden voor soja bijvoorbeeld? Nee, de kunst is dan natuurlijk wel om ook te kijken naar de productiemethoden. Hè? Want het is niet zo dat je de genetisch gemanipuleerde soja die nu voor veevoer wordt gebruikt, dat je die dan 1 op 1 moet gebruiken als voedsel voor mensen. Maar als je dus die landbouwgrond die beschikbaar komt op een goede manier gaat gebruiken, dus zorgt voor biodiversiteit en zorgt voor een biologische plantgroei in plaats van met allerlei chemische bestrijdingsmiddelen. Dan, doordat je dan zoveel landbouwgrond beschikbaar hebt,
kun je dus voldoende gezond voedsel verbouwen voor de hele wereldbevolking. Ja, en dan hoef je niet oerwouden te kappen voor vegetariërs. Dat is zeker niet. Er worden nu ook geen wouden gekapt voor vegetariërs, maar voor de dieren in de vleesindustrie. Daar worden dus wouden voor gekapt, voor veevoer. Als mensen dus plantaardig gaan eten, dan heb je dus qua hoeveelheid veel minder nodig. En dan kan je het ook op een veel betere manier doen.